Welkom, WATERMAN mensen. Het is de jaar 2022. Ik moet best wel zeggen, gelukkig nieuwjaar. En we gaan even kijken. This year for jullie is beoordelen, but it's positive. It is over some sort of a new contractual agreement. Dus this is a positive year voor een heleboel van jullie. Omdat some sort of a new overeenkomst, nieuwe relatie. Mensen dat is alleenstandig, nieuwe relatie komt binnen. Maar het is geluk. De beoordeling is geluk. Geluk komt terug voor jullie WATERMAN mensen. Dus dat is zeer positief. Dus, good news. Nou, we gaan even kijken de 4 kwartals van de maand, van de jaar. We beginnen met januari, februari en maart. In januari krijg je je fortune terug. Goed nieuws komt terug. Ik zie dat some sort of a problematic situatie dat jullie hadden met een groep van mensen. Ze hebben verloren de grote spel dat ze hadden gecreëerd. Dus goed nieuws, je geluk. Dat was getrokken of genomen. Sommige van jullie hadden some sort of a situatie met een groep van mensen dat creëert some sort of oneerlijkheid. It is now over. Deze mensen hebben verloren. Sommige van jullie is op zoek naar some sort of a offer komt binnen voor jullie. Dus gefaciliteerd de maand van januari hebben jullie mee te maken met moeilijkheid is nou over. Een nieuwe contractual agreement komt binnen. Als je was op zoek naar werken, het is goed. This is zeer positive. Positive alignment of energy. Good news komt in de maand van januari. En de moeilijkheid dat jullie hadden is now over. Jullie komen in met je eigen energie. This is a month om new start te creëren. En een nieuw offer komt op voor jullie. So, gefaciliteerd daaraan. Oké. Dan willen we kijken de maand van februari. Goed nieuws, omdat sommige van jullie vrouw, getrouwde vrouw, je krijgt financial steun door je man. Je krijgt geld dat je kinderen hebt geleend terug. Sommige van jullie, je kinderen gaan je helpen om geld terug te krijgen. Mensen komen achter dat de vrouw en haar kind het geld van jullie genomen. En deze persoon wordt gepakt. Dus dit is goed, omdat het is heel veel geld. En mensen komen achter dat een kreef of some sort of a contractual agreement. Een maakvrouw en een kreef kunnen geld genomen. Dat was niet van ze. Voor jullie vrouw, geld wordt geen probleem. Getrouwde vrouw, ik zie je partner gaat je financieel steunen, dat soort van ding. Dit is goed. Sommige van jullie, je moeder gaat je financieel gaan steunen. Sommige van jullie gaat even achterkomen dat je moeder zit haar geld aan je zus of je broer door te geven. Dat soort van situatie komt best wel op. Oké. Maand van maart. Maand van maart is waar jullie succesvol overkomen. Een groep van mannen. Some sort of a zakelijke. Misschien is je man en zijn zakelijke kennis verloren een situatie. Mensen recognize dat een kreefman en een leerman dat het collaboreren om heel veel geld te nemen. Ik zie dat jullie vrouw staan stevig in je schoenen dat de geld worden teruggegeven, teruggestuurd. This is a positive alignment of energy. Heel veel van jullie vrienden gaat stevig in je schoenen.
teken je man, dat is een stiermaker of steenbok, en je gaat weglopen van deze persoon. Ik zie een heleboel van jullie besloten in de month of March some soort van situatie waar je overkomt een groep van mensen dat creëert some soort van chaotic situatie. En je staat stevig in je situatie en je wint big. Dat is gefaciliteerd. Positives. Dus de eerste 3 maanden is zeer, zeer positief. Er is geen sprake hier over de eerste 3 maanden. Zit best wel lekker voor jullie. Positieve situatie. Kom op, ga even terugkijken de algemene lezing om te zien als iets komt op voor jullie. Als we bekijken april, mei, juni. April, Mei en juni. Ik zie in de maand van april some sort of excuses worden aangeboden. In de maand of mei, ik zie ruzie met iemand over geld. En ik zie een eind komen waar jullie is jezelf van so it says een problematic situatie. Je loopt weg van. En dit is best wel goed. Dus weet je, de ruzie is nou tot een eind gekomen. En ik zie mensen gaat echt excuses aan jou aangeboden over iets dat is gebeurd. Die is nou vanop de hoogte hoe een bepaalde oneerlijk spelletje was creëerd. En jullie was daar terug bij gekomen. Dat is april. Wat hebben wij in april? April heb je balance, de harde energie. En some sort of a verdrietig, problematic situatie met je partner of met je kind is now over. A balance is here. Mensen now recognize. Mensen is now on the punt, on the ball and recognize wat is gebeurd voor sommigen van jullie. Tussen u en je partner, of het is gewoon een problematic situatie. This is the energy of je engelen en je boekenleider steun je om in some sort of a problematic situatie uit te komen. En this is zeer, zeer positief. En nog een positieve maand voor jullie. Het is geen maand om iets te doen, het is een maand om balance te vinden. Now, some sort of a new contractual agreement come op voor jullie. Geluk, waar in de maand van juni, this is een zeer gelukkige maand. This is the energy van the year, waar positive happiness, blijheid over misschien je ondernemer gaat nou goed lopen. Blijheid over contractual agreement. Blijheid met je man en je vrouw. Blijheid met je ouders. Good, positive alignment of energy. Je wordt succesvol, je bent blij. Je ouders zijn blij voor jou. Je partners zijn blij voor jou. Iedereen is gewoon geluk. Je voelt je geluk. Je voelt je terug in jezelf. En this is good. Wanneer this energy come up, it is a positive energy als je bent a new exam, that sort of a thing, a new work, new contractual agreement, positive alignment for energy. Dan we bekijken juni. Juni is een new start. Een heleboel van jullie gaat veranderen je baan. Of in juni, je gaat echt geslagen met de 8. Dus als je moet examen in juni, ik ga daarvoor, omdat je gaat met de ogencijkels geslagen. Een nieuwe start, new work, new corporation, nieuw onderneming. Wat mensen dat gaat examen doen in juni, je gaat geslagen met heel hoge cijfer. En dit is wel positief. Voor de rest van jullie gaat veranderen je baan, verander je werkzaamheid. Je gaat op een nieuwe richting en het is, ga daarvoor. Dus die maand van juni en april en juni is ook goed. Dus de eerste 6 maanden is zo positief. De eerste 6 maanden komen met krachtige energie. En je voelt je goed in jezelf. Oké, dus ga daarvoor. Als we bekijken die energie van mei en juli.
juli is dat je komt achter een heleboel dingen dat je was niet van op de hoogte. Is goed, omdat je ziet het voor jezelf. Relatieproblemen kunnen best wel opkomen, maar juni kun je heel veel mensen admireren. Heel veel mensen dat wil samen met jou omgaan in werk of je creative of je ondernemer. Maar dit is best wel goed, omdat het is opportunity. Dus de maand van juni opent de deuren of opent de weg voor opportunities, kansen. Je move zo snel in je leven, dus nieuwe baan, dus nieuwe start dat je krijgt, gaat best wel goed en je gaat snel. En het is zeer positief, omdat mensen dat is op zoek voor liefde. Liefde komt in de maand van juli, oké? Het is een vakantieperiode. Het is een vakantieperiode en dat soort of ding. Maar het is best wel goed. Augustus is best wel moeilijke tijdslijn, omdat iets gebeurt waar je recognize dat mensen verbruiken je. Je wordt verbruiken door anderen om hun te krijgen nieuwe start. En hier bid je en het is zo, het is, misschien in juli heb je achtergekomen, Jezus, die mensen hebben mij gebruikt. De mensen hebben mijn ideeën verbruikt en dat soort van situatie. En ik zie de waarheid is nou boven water. Je bidt en hoopt voor some soort van zeer positieve dingen. Maar je recognize dat mensen hebben je verbruikt om some soort van nieuwe start voor zichzelf gebruiken. En mensen komen achter de licht en bedrieger van een Leo. En Leo en een boodschatter. Dus het is zo dat sommige van jullie recognize dat een Leo en een boodschatter verbruik je om some soort van nieuwe start te krijgen. Oké. Juli is een goed maand om een loterij te gaan kopen. Dus juni en juli is twee goede maanden om loterij te gaan kopen. Sommige van jullie krijgen geld terug van belasting, dat soort van ding opbetalen. Maar ik zie loterij winnen voor jullie in de maand van juli. Oké. Dus moeilijkheid in augustus, omdat in augustus je kunt een nieuwe liefde ontmoeten. Een Leo of een boodschatter en je gaat achterkomen dat deze mensen heb je verbruiken om some soort van nieuwe start te krijgen voor zichzelf. Het is niet leuk, maar het is wat het is. Dan we bekijken september. September is goed. September gaat zeer snel. En in september krijg je een heleboel documentatie en informatie. Dus misschien ga je studeren of misschien ga je een nieuwe huis kopen. Het wordt een yes. So, als je hebt een problematische situatie met een weegschaal, er is geen win voor een weegschaal. Mensen recognize wat een weegschaal heeft gedaan. Misschien op de workfloor. U en een weegschaal hebben een problematische situatie. Misschien je bent in een relatie met een weegschaal, dat soort van situatie. Je komt hier uit deze situatie en je wordt beschermd omdat some soort van informatie komt uit waar mensen recognize wat een weegschaal heeft tegen jullie waterman heeft gedaan. Oké. En de waarheid is nou boven water gekomen. September is een goed maand om een problematische situatie in balans te brengen. September gaat het zeer snel voor jullie, omdat conflicts op werk of thuis wordt opgelost. Oké, dus dat is zeer positief. De jaar is eigenlijk goed voor jullie. En jullie zijn de eerste lezing. Oké. Nou, we gaan even december oktober, november en december. Oké, en ik zie heel veel geld komt binnen voor jullie. Dat is best wel goed. Mensen komen achter dat jullie
Waterman mensen had some sort of a reisdocumentatie aan reisdocumentatie aan een maakpersoon gegeven aan de volste benodigdheid. So a cycle is now over for a maakvrouw. Mensen recognize that a maakvrouw creëert some sort of a fraud door documentatie en informatie van iemand anders om te nemen. Dus de maand van oktober, november, december is dat een eind voor een young fish, grave of scorpion en een oude persoon. Mensen nou recognize de geheim van een oude vrouw en een jonge vrouw. Het oude moment is here. Een cycle komt tot een eind. Mensen krijgen een heleboel informatie en recognize wat een maakvrouw heeft gedaan. Daar is een situatie waar sommige van jullie komen achter dat een maakvrouw een cycle is beëindigd omdat een maakvrouw probeert some sort of a reisdocumentatie of some sort of vergunning te krijgen door de verbruiken van iemand anders documentatie en informatie en ik zie een eind. Er is problematische situatie met de jong en de oude vrouw en het komt best wel op. Okay? Is a young Pisces, Cancer, Scorpion person en een oude Pisces, Cancer, Scorpion person. Mensen komen achter de geheim of een oude kreef en een jonge kreef. En hoe ze hebben een heleboel geld verdienen om de volste benodigdheid. Dus this come out en jullie komen daarachter. A cycle is here for a young fish, grave of scorpion. Die recognize dat de documentatie en informatie en some sort of a communicatie van deze persoon is niet waar. En hoe deze persoon komt op met heleboel geld is nou boven water gekomen. Omdat het is zoiets als jullie waterman mensen zitten te vragen. Een young fish, grave of scorpion. Hoe komt je op zoveel geld? En there is some sort of a problematic situatie met jullie en een young fish, grave of scorpion. En je behind some sort of a contractual agreement for deze person. En bring een situatie tot een eind omdat je recognize dat deze persoon had niet de waarheid gesproken. Dan we gaan eens even kijken de energie van een Ramli of een boodschatter en zijn vrouw. En daar is een situatie waar jullie waterman mensen hebben de reisdocument en informatie van een steermaker of steenbok person aan deze koppel gegeven. En jullie zijn nou kapot omdat jullie hebben access de reisdocument en informatie van een steermaker of steenbok en hebben het aan een Ramli of boodschapperman en zijn vrouw gegeven. Nou, deze koppel is nou in problemen en zo zijn jullie mannen of vrouw omdat ze recognize a fraud waar jullie hadden de informatie en data van een steermaker of steenbok afgegeven aan een koppel. En mensen nou recognize de devastating situatie wat jullie hebben gecreëerd voor een steermaker of steenbok person. En ik zie problematische situatie kom op voor deze man en zijn vrouw. Deze man en zijn vrouw gaat even jou opgeven dat jij bent degene dat heeft het gegeven. Het oude moment is beëindigd. Een eind. Mensen recognize dat was heleboel geheim over heleboel geld. Mensen recognize dat een weeskal eind is hier voor een weeskal vrouw. Mensen recognize dat een weeskal vrouw creëert some sort of an illusion rond heleboel geld. En mensen is nou van op de hoogte dat de weeskal vrouw een heleboel geld genomen. Dat was niet van ze. En een heleboel informatie komt uit. En het oude moment een eind voor een weeskalvrouw. Omdat mensen recognize. Deze weeskalvrouw had geld genomen. De geld was niet van ze. De geheim van de weeskalvrouw is nou uit. En een heleboel van jullie krijgen some geld terug. Is zoals als deze weeskalvrouw hebben jullie geblokkeerd voor een heel lange tijd. This year is soepel.
Oké, en dit is best wel goed. Het is een jaar waar jullie moeten best wel je intentie goed in orde zetten. Oké, je verandert de manier hoe je omgaan in de jaren daarvoor van verandering kom op. En doordat communicatie wordt zeer sterk en een heleboel informatie komt in. De intentie en een heleboel succesvolle momenten kom op voor jullie in dit jaar. En jullie krijgen nieuwe vrienden, nieuwe vriendschappen. En dat is best wel leuk. Namaste. Tot next.